De dingen die jullie nou aan het repareren zijn die hier binnengebracht door mensen? Ja. En wat voor mensen zijn dat die spullen komen brengen? Dat zijn over het algemeen deze 2 koffieapparaten die zijn van het Zeeuws landgoed. Of hoe heet dat? Zeeuws landschap. Oké. Maar normaal gesproken wordt dat door particulieren binnengebracht. Dus gewoon mensen uit Breskens? Breskens, nou overal vandaan, eigenlijk uit heel Zeeuws-Vlaanderen. Oké. Ja, Terneuzen komt wel eens beeld vandaan. Hulst hebben we ook wel eens gehad. Iedereen die weet dat jullie hier reparaties verrichten, die kan in feite met iets afkomen. Ja, dat is in principe er doorheen. Ja. Nou, wat het initiatief was van Siets Leeflang, analoog aan de repaircafés, wat dat officieel heet in Amsterdam. Dus hij zei, dat gaan we hier ook doen, maar dan gaan we het geen repaircafé noemen, maar een reparatieclub. Oh ja. Maar we toch een iets andere methode toepassen als daar in Amsterdam. Dan komen de mensen dus en dan moeten de mensen het zelf onder begeleiding van wat deskundigen repareren. En dat vinden wij maar niks. Wij doen dat zelf. Aha. Dus daarom voor het onderscheid. Het is ook een beetje onder de hoed van de 12 ambachten. Oh. Waar Siets dus de grondlegger van geweest is. Dus jullie prutsen liever zelf ergens aan dan dat je het een ander laat doen? Ja, dat kunnen wij niet opbrengen. Dat is een ander regenereren van jullie uit, hè? Een ander kan je toch niet leren wat dat betreft, dus dat is gewoon lastig. Ja. Dus wij doen het liever zelf. Ik begrijp. Wat zou u als slot van deze reportage nog aan de mensen willen zeggen? Ja, zeg maar, te repareren spul. Dus zeg maar, voordat je iets naar de winkel brengt waar je misschien 9 van de 10 keer een antwoord krijgt van we kunnen het niet meer repareren, dus u moet maar nieuw aanschaffen. Kun je het beste natuurlijk altijd nog even bij onze club langskomen. Omdat er in 9 van de 10 gevallen toch altijd wel nog wat van te maken is. En waar zijn jullie te vinden? Wij zijn te vinden in Breskens, in de Dorpsstraat nummer 99.